Goedenavond. Goedenavond. Yo bro, what up? Ik ben druk, man. Is nog steeds aan die arbeid? Kom je vanavond nog even hier op? Sorry, bro. Ik heb nachtdienst. Hallo? Hallo? Ja, kom hier. Dat is mijn visser. Meneer Visser, wat is er aan de hand? Ik ken het. Ik ken het ziekenhuis. Wat kunt u? Ziek halen? Slaggestuwen en slaggestuwen en een druk op leef. Meneer Visser, kunt u iets duidelijker uitleggen wat u voelt? Zeker. Voelt u zich ziek? Wat is er? Ik heb nog geen duidelijk beeld. Wat lukt hem niet dan? Ik weet niet precies. Ziek halen, zegt hij. Oeh, welke kamer? 41. Hallo? Meneer Visser? Meneer Visser?